Hier gaat het al een keer om. De gouden enveloppen. Grote vraag is vanzelfs, wat zit erin? De spanning rent op. Zeg maar, nou wat ik gekomen. Ik echt zenuwachtig vlinders in de buik? Ja, nou, valt het mij. Valt het mij, hè? Ja, we hebben al een gekje van we zijn het huis te kopen en we kopen een eigen auto. En de laatste werkdag zei ik tegen mijn collega's. Dus een geintje. Maar ik heb geen flauw idee. Het zou kennen. Zo zou ik kennen, ja. Ja, ik weet het net. Het wachtje is op Gaston. Die het krek verhalven in Friesland aankomt bij de miljoen. Goedemorgen Friesland! Hallo allemaal! Hallo! De inwoners van de Menno van Koehoornstritten bij Meijharen 18 1 miljoen euro verdienen. Een echte haatprijs. Ik tel tot 3 en dan mag je open en je laat dan het Friese feestje maar beginnen. Zullen we hem doen? Ja! 3, 2, 1, Ik sta nog wat te trillen en op skonken, maar ja, dit is ongelooflijk. Het is onbeschroefelijk. Het is net te bevatten is het. En hij je dan voeten dadelijk al plan wat je er moet dwangstellen? Nou ja, ik met de hele zin met mijn huis al verven dat er net van komt, dus ik kan het nou dwaan litten. En de twee dochters die krijgen een deel mooi. En dan hebben we maar wat mooiste van maatje. Ja, geweldig. Nou, van genieten natuurlijk. En ja, we zijn nog zo riek. Hè? Krijgen zo'n bijna 8 van zulke lied kleinkinderen nou. Daar ben we allemaal heel blij van. Ja, echt. Je hebt voeten dadelijk al plan voor de BS-band? Zeker weten. Die staan echt op de eerste plek, hè, op een gegeven moment. Ja, die vreugde in de ogen van onze deelnemers, dat zal nooit wennen. En blijven wij dan wel nuchter? We staan bekend als nuchtere Friezen. Nee, zag je dit net hier? Dit was toch niet nuchter? Als je de blijdschap en de vreugde... Je kan ook een envelop opentrekken van, dat is mooi. Maar dat gebeurde niet. Dus zelfs Friesland, ik ben hartstikke trots op jullie.